dit is volgens mij de laatste croissantje. Ja, goed zo. Dat is dus boven. We controleren straks wel of we daar zijn. Ja. Zullen we dat doen? Ja. Wat wij tonen is een reconstructie van de bibliotheek van de Universiteit Frencher uit 1601. Baseren op een catalogus, gedrukte catalogus die wij rondvoeren hebben. En waarin precies de opstelling staat van die bibliotheek door de tijd. Dus dat weer een mooie aanleiding om die kennis echt te verbeelden. Typografisch, dus steeds maar qua zetwerk, binnen fantastisch mooie stikken. Een boek waarin Copernicus aantoonde dat de aarde om zinnen draaide in plaats van omgekeerd. Dat is natuurlijk een hoogtepunt in uw collectie. Er binnen boeken van Dürer, waarin printen staan van Albrecht Dürer, van die fantastisch mooie gravures. Het is echt het eerste hartstuk van deze bibliotheek. En het maakt het zo nieuwsgierig dat men het weer een jonge staat, een jonge universiteit, er weer nog geen beleid, er weer nog geen budget, om dan te zien wat men doet al bij elkaar karren hier.